Op het Ameland wordt druk gevaccineerd. Alle bewoners tussen de 18 en 59 jaar gaan oproep krijgen. Ik heb er wel naar uitgekeken, dus het is toch een beetje een keerpunt in het hele gebeuren. Dus nee, helemaal prima. Want ja, zo kan het eigenlijk ook allemaal niet doorgaan natuurlijk. Dus we hebben natuurlijk nog wel beperkingen, maar goed, het gaat toch de goede kant op. Nou, we hebben hier 1615 oorspraken in 3 dagen. Dat is ongeveer een opkomstpercentage van 81%. Het lijkt iets hoger eigenlijk dan het landelijke gemiddelde. En het past eigenlijk wel in het plaatsje van alle eilandenaren. Die zit al jaar rond de 80%. Mensen kunnen zelfs telefonisch een afspraak maken, zodat de taststroom soepel verrent. Elke 4 minuten komen er 6 mensen binnen die gevaccineerd worden. En zo rent het eigenlijk de hele tijd door. Dus daardoor krijgt eigenlijk, dat zoals eigenlijk wel in de sale, eigenlijk geen lange wachtrijen, maar kan eigenlijk iedereen vrij vlot prikt worden. Dit is net zoals een volledige GGD-locatie. Dus een locatie is tot stand kwam door samenwerking met huisartsen, thuiszorg en de zorginstelling hier op Ameland. De GGD die organiseert het vaccin, die organiseert de registratie en de vaccinvoorbereiding. En de eilanders die regelen de prikkers en de medische eindverantwoordelijkheid. De vaccinatie zit erin. Hoe voelt dat? Prima. Of eigenlijk niet. Ik voel er niks van. Ik zit nooit echt op naalden te wachten, maar het is wel goed dat het gedaan is, ja. Toch binnen er ook zorgen dat mensen die het vaccineerd zijn zich aan ze net meer aan de basisregels houden. De verwachting is natuurlijk wel, hè, de eilanders zijn straks gevaccineerd, daar ben ik heel blij om. Seizoenswerkers nog net, hè, dat komt eigenlijk nog. Maar die krijgen, verwachting is dat ze binnen een maand wel een uitnodiging krijgen om gevaccineerd te worden op een festival. Maar goed, de meesten die net gevaccineerd zijn en de meesten die wel gevaccineerd zijn, ja, het beeld bestaat wel eens dat mensen denken van als we gevaccineerd zijn, dan mij alles weer. Maar we roepen meesten natuurlijk wel op om zich aan de richtlijn te horen. Ik al best gevaccineerd. Ja, er zijn regels en daar moeten we zo'n horen. De orometer, net de volle, net met grote groepen samenkomen. Ja, dat bloot van kracht. Ik voor meesten die gevaccineerd zijn.